Hey lieve luisteraars en natuurlijk kijkers van Him voor de Weekend. Normaal gesproken zijn we op de radio, maar dat gaat nu even niet. Wij weten allemaal waarom. Er is een virus in de wereld en dat betekent dat we elkaar niet meer mogen zien. Maar dat betekent natuurlijk niet dat we jullie in de steek laten. De komende weken zullen we je via deze Q-vlogs op de hoogte houden van onder meer brand new music. Eerste is Frank Boeien, de verlaten stad, de zanger uit Nijmegen natuurlijk, groot fan van hem. Veel artiesten die hebben al een nummer gemaakt wat gaat over het coronavirus. Ze willen dan het saamhorigheidsgevoel opwekken, dat soort dingen. Maar ik vind, ze hebben het goed gedaan, maar de allerbeste vind ik toch wel deze Frank Boeien. Dit spreekt namelijk heel erg tot de verbeelding. Het gaat over de verlaten stad, dat je niet bij elkaar kan zijn, maar wel aan elkaar denkt. Dus die wil ik even van je laten horen. Frank Boeien met de verlaten stad dus. Brand new music. Wees voorzichtig, wees voorkomend. We zien elkaar wel weer, vroeg of laat, vroeg of laat. Verlaten straten, verlaten idee. Heel gladderig. Ja, het volgende nieuwe nummer dat ik graag aan je wil laten horen komt van Ava Max. Ze heeft een nieuwe single uitgebracht, het nummer heet Kings and Queens. En qua hitpotentie zou het best wel eens een opvolger kunnen zijn van Sweep Up Psycho. Het is echt een oorworm, het blijft heel erg hangen. En het intro van het nummer, dat blijft ook vooral hangen. Het lijkt geript te zijn van Bon Jovi van You Give Love a Bad Name. Luister maar even mee. Brand new music. Van The Weeknd, In Your Eyes heet het liedje. Eerder had hij het nummer After Hours al gedropt. Dat vond ik echt wel supergoed. Lekker, duister, goede beat. Echt weer typisch The Weeknd. Gisteren, nu ik die video opneem, heeft hij ook zijn nieuwste album After Hours gedropt. Best wel spontaan eigenlijk. Ik heb het hele album nog niet beluisterd. Maar het liedje wat ik nu dus als nieuwe release aan jou wil laten horen is In Your Eyes. Die is ook echt fantastisch. Maar net wat meer met een zomers gevoel. Dus niet, totaal niet duister. Luister maar gewoon zelf eventjes The Weeknd met In Your Eyes. Brand new music. When I look at you in your eyes. Ja, tot slot wil ik je nog even meenemen naar de nieuwe video van Poppy. Het internetfenomeen dat altijd met rare video's en liedjes komt. Afgelopen week zouden Miguel en ik eigenlijk naar een concert van haar zijn geweest. Nou ja, je raadt het al, dat is helaas niet doorgegaan. Dat wordt uitgesteld. Wel komt ze dus met een nieuwe videoclip. Tijdens terug heeft ze een nieuw album uitgebracht, dat heet I Just Agree. Dit is een van de eerste singles die na de albumrelease is uitgekomen. En het heeft weer een hele vage videoclip. Zo is Poppy naakt te zien en ze is kaal. Brand new video.